Engelse tuin opgeknapt. Venray's Diabolo-talent. Het is vandaag 12 april. Dit is het Pelemaasjournaal. Heemkundevereniging Meerlo-Wansum houdt op donderdag 18 april een lezing met als titel De geschiedenis van het plangebied Oye-Wansum. De komende jaren worden in het gebied tussen de dorpen Oye en Wansum tal van maatregelen genomen om de waterveiligheid te verbeteren. De oude Maasarm wordt gereactiveerd, er worden dijken verlegd en er komen 2 hoogwatergeulen. In Wansum wordt bovendien de haven uitgebreid en een rondweg aangelegd. Kees-Jan van de Herik, omgevingsmanager van gebiedsontwikkeling Oye-Wansum, en René Izarin, geoarcheoloog bij de provincie Limburg, geven een inleiding over het project. De lezing in zaal Het Brugeind in Meerlo begint om 8 uur. De Engelse tuin bij het gemeentehuis is opgeknapt. Dinsdag 23 april opent de Beeldentuin officieel zijn poorten. Het initiatief om met de tuin aan de slag te gaan kwam van Therese Scheffers en Carla Klevers. Het idee ontstond aan het eind van de kunstmanifestatie Mindmap, waarbij de dames een half jaar vrijwilliger waren geweest. Hadden we een afscheid en wij stonden bij elkaar en zeiden tegen elkaar: wat gaat er met de Engelse tuin gebeuren? Niks, zei de gemeente, niks. Toen zeiden we: ja, dat kun je toch niet maken? Een duur gemeentehuis verbouwen en dan die tuin, jullie tuin, zo te laten liggen, dat kun je toch niet maken? Ja, particulier initiatief. Toen zei ik tegen Carla, ik zeg: wie wil er meedoen hier met de kring van 6? Wie wil er meedoen? Carla zei: Therese, ik ga met je mee. Dus wij zijn samen begonnen. Later sloot ook Leo Otte zich aan bij de organisatie. Met z'n drieën zijn ze aan de slag gegaan om de tuin te verfraaien. Er zijn nog verschillende dingen die de vrijwilligers in de Engelse tuin willen doen. Er komt zitgelegenheid zodat je hier prettig kan verblijven in de tuin. Er komen beelden te staan. Het wordt een echte beeldentuin en die blijft ongeveer 2 jaar staan. Daarna worden de beelden vernieuwd. En we willen in de zomer kleinschalige evenementen organiseren, zodat er ook een loop ontstaat naar de tuin toe, zodat mensen hem ook leren kennen en hier kunnen verblijven. Wat ons betreft is die voor mensen uit de buurt, voor mensen van de gemeente die hier komen lunchen en voor toeristen. Veel mensen weten niet goed dat er een tuin op deze plek ligt die toegankelijk is voor bezoekers, mede door de hoge muren die de tuin omringen. Daarom wil de organisatie de tuin meer bekendheid geven. Dit doen ze onder andere via berichtgeving op social media. Verder hebben we aan de buitenkant van de poort, aan de straatkant, 2 zetels staan van Jules Baltussen. En daar zijn we heel erg blij mee, want dat is werk wat de aandacht trekt. En dat staat precies naast de ingang van de tuin. En zo hopen we dat we ook de ingang van de tuin zichtbaar kunnen maken. Voor de rest komen er voetgangersverwijzingsborden vanuit het centrum, vanuit de Grote Markt hier naartoe. En de tuin wordt ook voorzien van een naam, zodat je ook zeker weet: nou ben ik er gearriveerd. De tuin is officieel van de gemeente. Echter, tijdens de renovatie van het gemeentehuis is er geen geld vrijgemaakt voor het opknappen van de tuin. Iets dat de vrijwilligers nog steeds betreuren. Dat is heel erg jammer. Wij hebben wat dat betreft heel weinig medewerking. Heel weinig. Wij hebben zelf nog geen cent, nog geen sou om iets te betalen. Wij hebben heel veel geschrapt. Hier zou een pad komen. Er zouden banken komen, 3 banken. Is allemaal weggestreept, is niet gebeurd. En wij doen het nou zo lang met heel primitief toch te gaan openen. De opening is op 23 april. Hierna zal de Engelse tuin doordeweeks geopend zijn tijdens kantooruren. En vanaf 27 april kunnen bezoekers ook in het weekend een wandeling maken door de tuin. Op zaterdag 4 mei vindt in Venray de jaarlijkse dodenherdenking plaats. Deze plechtigheid in de Grote Kerk begint om 6:15. Na afloop is er een stille tocht naar het oorlogsmonument aan het Kerkpad, waar onder meer kransen worden gelegd. Medewerking aan deze bijeenkomst wordt verleend door burgemeester Hans Gielissen, de Ecumenische Werkgroep Venray en kinderen van basisschool Petrus Bande. De herdenking wordt muzikaal opgeluisterd door Kamerkoor Venray en fanfare Dorpsklank Kasterij. Gastspreker is kolonel Erik Abma van de luitenant-generaal Bestkazerne in Vredepil. Venray heeft een bijzonder talent. Max Doppelbauer is 13
en is zeer gedreven in diaboloën. Hij is een aantal jaar geleden begonnen met deze bijzondere hobby. Ik ben in groep 5 begonnen. Toen had ik het gezien op Holland's Got Talent. En toen heb ik er een gekocht bij de Intertoys en ja, toen ging het al best wel goed. Hoe vaak oefen je? Ik denk een paar uurtjes per dag als ik er zin in heb. Wat is er zo leuk aan Diabolo? Dat je steeds nieuwe dingen kan leren en het houdt eigenlijk nooit op. Max heeft dit jaar bij Tienermuk en Circus Roy opgetreden. Hij leert zichzelf nieuwe dingen aan door naar YouTube-filmpjes te kijken en zelf trucs te bedenken. Op dit moment is hij veel met meerdere diabolo's aan het oefenen. Ik probeer nou veel met 3 diabolo's te kunnen en verder heb ik niet echt iets. En wat wil je er uiteindelijk mee bereiken? Wil je beroemd mee worden? Ja, dat weet ik allemaal nog niet, maar ik wil wel nog een paar optredens geven, denk ik. Dit jaar wil Max ook meedoen met het NK Diabolo. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is er een herhaling van de Passivant te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het bewolkt en er is kans op een bui. Overdag laat de zon zich zien en wordt het met enkele stapelwolken 14 graden. 'S Avonds is er kans op regen. Zondag stijgt het kwik. En met een zuidelijk windje, een beetje bewolking, wordt het 22 graden. Dankjewel voor het kijken, heel fijn weekend gewenst en graag tot maandag.